Aan de zijkant pak ik een strook haar. Ik verdeel die in 4 strengen. De linkerstreng gaat erover en eronder en de rechterstreng gaat eronder en erover. Links gaat er over, onder, rechts gaat er onder, over. Zorg ervoor dat er steeds één pluk recht blijft. Aan het einde hou je de rechte pluk in je ene hand en de andere 3 in je andere hand en schuif je hem omhoog. In plaats van een elastiek gebruik ik hier een sierspeld van Pink Pewter om hem vast te zetten. Voor deze variatie heb ik het haar eerst gekruld. Ik pak een pluk aan de zijkant, ik draai hem een paar keer rond en ik zet hem vast. De derde variant. Ik maak een losse 3-strengen vlecht. Maak de vlecht iets breder door hem van beneden naar boven uit elkaar te trekken. Deze vlecht zet ik vast met een sierspeld van Pink Pewter. Wil je deze ook bestellen? Kijk dan in de beschrijving voor de link. Of klik op het logo van Beauty Plaza.